Weet je, wat is het triest als familieleden elkaar niet meer spreken, vanwege trots of onnozelheid. Jaren gaan voorbij, ze negeren elkaar, wachtend tot de ander de eerste stap zet, tot die dag aanbreekt waar niemand het over wil hebben. De begrafenis. Dan komen de knuffels, het ik mis je, maar het is allemaal voor niets. Trots weegt zwaar, maar spijt duurt een leven lang. Op dat moment valt alles stil. Onbeantwoorde vragen, woorden die niemand meer bereiken. En wat er niet gezegd is, wat niet vergeven is, wat uitgesteld is vanwege trots. Het leven waarschuwt niet, wacht niet, onderhandelt niet en soms kan een berichtje op het juiste moment, een telefoontje, een knuffel, alles veranderen voordat het te laat is. Gewoon Pitsi.